Terugkijkend naar vrijdag, wat zeg jij dan? Ja, ik denk dat we kunnen stellen een bijzondere dag in de clubgeschiedenis. Zeker als je kijkt naar de actie waar onze spelersgroep werd uitgezwaaid door honderden supporters en boeren met hun tractoren. Waar de supporters en de boeren dat samen heel goed hadden afgestemd met politie en Rijkswaterstaat en ook een akkoord hadden gekregen. Ja, die actie is de hele wereld overgegaan en ik denk dat dat prachtige beelden heeft opgeleverd. Ja, verder is het natuurlijk een hele spannende dag geweest. Dat heb je ook de hele dag door wel gemerkt. Veel supporters, veel media, veel aandacht voor elkaar. Ik heb gehoord dat links en rechts wel eens wat vriendelijker, maar ook wat onvriendelijke opmerkingen heeft opgeleverd. Daar moeten we echt met elkaar goed naar kijken. En daar zal ik ook met diverse mediavertegenwoordigers nog contact over proberen op te nemen deze week om hun kant van het verhaal te horen. Ja, want ik las iets zaterdagmorgen bij de NOS dat er iets zou hebben plaatsgevonden. Ja, dat heb ik ook gelezen toen ik gisterochtend wakker werd. Ik had daar geen beeld van. Ik ben in de nacht wel hier op het stadion geweest. Maar dit heb ik niet gezien. Ik heb me laten bijpraten door een aantal stewards over wat er nu gebeurd is. Daar krijg ik het beeld dat er dat vertegenwoordigers van de media niet altijd de aanwijzingen van de stewardorganisatie hebben opgevolgd. En dat kort heeft geleid tot duw- en trekwerk met een enkele supporter. Daar is snel op geanticipeerd. Door stewards, politie, maar ook weer door wat supporters om die situatie te deescaleren. Ik betreur dat ten zeerste, zo doen wij dat niet bij de Graafschap. We doen het met elkaar, supporters, media, iedereen die bij deze club, met deze club verbonden is. Dus daar moeten we echt goed met elkaar op letten. Maar ik roep dan ook iedereen op, hou je alsjeblieft als je op het stadion bent, je aan de aanwijzingen van de stewardorganisatie, zodat we het met elkaar ook echt in goede banen kunnen leiden, zeker als er veel mensen zijn. Ja, als je nou kijkt naar aankomende week, het wordt weer een spannende week, hè? Oh, man, schrei uit. Het is een ontzettend spannende week. Laten we ons vasthouden aan die tweede helft in Amsterdam, waar we met heel veel strijd, heel veel kansen hebben gecreëerd. En zo opgaan naar komende woensdag. Waar ik nogmaals een oproep doe aan een ieder om thuis te blijven. Nogmaals, we mogen de huid zeker niet verkopen voor de beer geschoten is. Dat hebben we afgelopen vrijdag nog een keer weer gezien. Maar mocht er wat te vieren houden, doe er alsjeblieft thuis. En laten we opgaan naar een fantastische woensdag.